Hallo allemaal, dit is alweer de 10e uitzending van de Paparazzo's. Het is te merken dat de vastelavond voorbij is en de komkommertijd is aangeboden. Maar, goed nieuws van meester Martijn, hier en zijn vrouw hebben een wolk van een dochter gekregen. Zieshoem is bezig met een nieuw cd en nieuw pakjes, maar dat is verlaten dit jaar. 16 maart hebben VGVG zijn presentatie in de streek. Erik Geerde is bezig met een luister-cd. 2XL is bezig met een musical ter ere van een jubilee. Jackie Barre een lied van zijn vakantieadres weten dat er misschien weer muziek onderweg is. De Chantaler gewoon weer een aantal concerten geven in de oude zetting. Dat wordt de Spolkatief in deze dag. En Saskia samen met jullie weer bezig met een cd-presentatie te organiseren. Om te luisteren. Op de valreep en het netste vastelavondsnummer van dit seizoen zien we niet te praten. Ik wil een liedje voor 3 dagen, net te lang, te kort, en met de lucht op tafel is toe een liedje voor 3 dagen. Gaat voor de trom, de trap, gewoon voor tralala. Ik wil een liedje voor 3 dagen, niet te hard, te zacht, te donker van vast. En niet dat liedje voor 3 dagen, met de zang, de lucht en in mijn moederstaal. Miserati met zijn dames komen tussendoor met gaan douchen. Morgens even, dat douchen geldt niet voor iedereen. Alleen de lui die bewegen. Dus al die anderen aan de gang. Aan de gang, zeg ik. Bij mijn kamer heen en weer op de zee. Een man die jij te kom. Laat je nu zien wie het moet. Een flink door de zon. Kom allemaal en laat zien wie ze is. Es de kans, goedendag, is wat wie glas of vis. Maar douche dich. Gang, douchen, Douche dich goed. gang, douchen, Douche dich heel goed. gang, douchen. Erik Krutswaar van niks te zoeken naar zoeken tot verkopen. Ik denk dat Mike Checker een slechte invloed op hem heeft, maar wie ben ik? Maar nu even niet, want het weekend dat is door. Zoek het op een koepen vandaag. Zoek het op een koepen vandaag. Je janken, dikke zeuren, maar vergeet het dat je barren. Zoek het op een koepen vandaag. Super! Super! Super, toffe kroepen! Super, super, super toffe kroepen! Ik voel mich goed, ik voel mich top. Vanavond kom ik niet. Die spatserlege kleinstuksschuren van Zak Zaki. Jetzt geht's rund, Stimmung pur und voll gesund. Das gibt Power, das gibt Kraft. Wir bringen euch Bewegungssaft. Euer Beine wird trainiert, wenn ihr jetzt mit uns marschiert. Freunde, los, nun rafft euch endlich auf. Auf, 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 auf. Zacki, zacki, wir blasen auf den Marsch. Links, 2, 3, 4, jetzt geht's ab. Zacki, zacki, wir bringen euch den Tag. Links, 2, 3, 4, nicht so knapp. Zacki, zacki. Volledig regelmatig met nieuwe muziek uit. De laatste nummer was de Hank Oefstrekken. Jene, der het zo kan machen, maar nu heftig en stoes. De Hank weet die goed strekken. Kom nu, lass dich net door. Nee, du brauchst dit zu verschrecken. De welt zal nu
dat is je nummer. En dan dat je medley van Marleen Moos. Du gehst und sagst so nebenbei, heute Nacht, da wird es spät. Du weißt, wir wollten tanzen gehen, ich weiß, dass es nicht geht. Und irgendwann, da werd ich fragen, sag mir, wann komm endlich ich? Du musst mir nicht ganz gehören, aber manchmal brauch ich dich. Und morgen früh küss ich dich an und wünsch dir nur diesen Tag mit dir allein so. Helaas geen leuke clipjes deze maand, dus weer wet volgende maand beter. In mijn agenda stonden voor deze maand Felix Ritchie, Fiorenza, Shaking DJ Marco en later ook Michel, Theo Joosten, Veronese, Ed Gravé, Erik Ruts, Mo Jones, Roger Peters, Guido Frisse van de Chintana, Sokkerstek Anjo, De Willy en Frans Kronenberg. Allemaal proficiat was en maakte er tunes van. Dus neukjes, muziekjes en filmpjes opschikken alsjeblieft. Ga checken naar paparotzooi@gmail.com en het wordt verwerken in het volgende journaaltje. Op naar april.